Nou, het is zover. Ik heb een drone gekocht. Ik ben ermee gaan filmen in de Bovenkerkerpolder. Mooie dag, maar het viel nog niet mee. Staat met twee nieuwe... Kraanvogels. Nee. We hebben vanuit het collectief twee nieuwe proefjes voor water op het land. Oh? Hoe ver kun je ermee vliegen? Dat weet ik nog niet, maar ik denk dat ik wel een heel eind moet komen. Oh, daar staat het op. En als je dan denkt, de witte... Hij staan sproeien zeker. Kijk, hier, kijk eens. Hier even dichter. Kijk. Hier zie je sproeiertjes. Hij draait op het moment water. Zie je dat? Oké, wat grappig. Dat is een nieuwe proef van ons. Oh, wat leuk. Ja, dat wilde Kees heel graag. Ja, het loopt slang nog door. Dus kijk, nog een sproeier. Ja.